filmsector heeft de kalveren, de televisie de ringen en de computergames hebben de uilen. De prijzen voor beste spelletjes zijn vanavond in Amsterdam uitgereikt. We zijn hier vanavond bij Pakhuis de Zwijger in Amsterdam aan de Piet Heinkade. Hier wordt het jaarlijkse evenement de Dutch Game Awards gehouden. Deze avond is voor ons een culminatie van 5 jaar aan hard timmeren aan een spel. En wat zo ontzettend tof is dat we vanavond dus kijken of het ook vruchten af heeft geworpen. Zeg maar, algemene waardering van de rest van de Nederlandse industrie. Het is voor het eerst dat een serious game, het type spel wat wij bouwen, zo vaak is genomineerd. Dus daar zijn we ontzettend blij mee. Maar we hopen uiteraard ook dat we een prijs gaan winnen. First there's silence. Gaming is een serieuze zaak worden. Een grote merk dat een soort geld in omkeert. Spultjes om te boetsen, maar tegenwoordig ook spultjes om te leren. Ook in Friesland is gaming serious business. Voor de spelers, maar vooral ook voor de makkers die vanuit Friesland een internationale merk bezieren. Want het maakt net uit wat je zitten, maar wat je kennen. Goed game design je libbet, toch blijken nu de massale deelname aan een Sannium de Game Jam in de blokjes Poitte. Daar worden feesten is verjouwd. De deelnemers krijgen 48 uren om een game te maken. Dat betekent dag en nacht terugwerken. We hebben voor het event 48 uur. Het is eigenlijk van 8 tot 8. Het begint om 8 uur, het eindigt zondag om 8 uur. En het is heel erg spannend, want er doen heel veel goede mensen mee die heel erg talentvol zijn. En dan vraag je toch af, hoe ver, weet je wel. Dus het is ook eigenlijk spannend voor iedereen, want we weten van elkaar niet wat we kunnen. Iedereen zit in een celletje. En heel erg benieuwd naar wat er uiteindelijk allemaal eruit komt. Dat de Game Jam in de blokjes Poitte houden wordt, is geen toeval. Het is een samenplak van liedse en grote bedrijven op het merk van internet, media, kunst en gaming. Een van de grote Friese spelers in het historische gebouw is Grendel Games van Jan-Jaap Severs en Tim Laning. Computerspelindustrie is een industrie waar je verschrikkelijk veel geld in kunt verdienen. Maar er is geen formule om dat ook daadwerkelijk te doen. Dat wordt wel vaak gedacht. Je hebt bijvoorbeeld een succes zoals World of Warcraft of Minecraft. World of Warcraft is een heel groot spel wat wordt gebouwd door letterlijk duizenden mensen. Daar gaan investeringen in om van miljarden om het te ontwikkelen. En vervolgens heeft zo'n spel ook 10 tot 15 miljoen geabonneerde spelers die daar voor €10 per maand een abonnement op hebben. Dus je kunt ongeveer uitrekenen wat het rendement op zo'n soort project is. Wij bouwen primair serious games. Serious games zijn spellen die eigenlijk een sociaal-maatschappelijk doel vervullen. Dus mensen beter maken of mensen dingen leren. Wat we feitelijk graag willen is dat mensen onbewust bekwaam worden gemaakt. We gaan zo dadelijk een patiënt opereren die aan weerskant een liesbreuk heeft. En die gaan we behandelen met een kijkbuisoperatie. Het is eigenlijk een hele andere benadering dan dat je vroeger deed. Dan ga je dus van binnenuit de verstevigingslaag aanbrengen. Dat is een kunststofmatje. Aan weerszijden en de lies wordt die ingebracht. Dus tussen buikvlies en buikwand in. En daar gebruik je het kijkbuisinstrumentarium voor. Arteria iliaca externa, de venen, testiculaire vaat. Ja, prachtig. Een beetje draaien. We zijn hier in het Skills Lab van het UMCG. Hier hebben we een opstelling staan waarmee je
hele basale oefeningen in kijkbuischirurgie kunt doen. Wat je gebruikt is hartstikke duur spul. Het is een echte camera zoals we die op de OK gebruiken, met een echte kijkbuis die eraan zit en met echt instrumentarium. Alleen, je oefent hier dus niet op een menselijk lichaam, of zeker niet op levende mensen, maar je oefent hier bijvoorbeeld in dit geval waarbij je een strootje door een ring moet halen. Dan denk je van, oh, dat kan toch niet zo ingewikkeld zijn? Nou, dat is dus nog best ingewikkeld. Want daar ga je dus aanlopen tegen alle moeilijkheden van de kijkbuischirurgie. Je kijkt dus naar een plat vlak, naar een monitor. Je ziet geen diepte. Maar dan denk je van, als ik hem nou recht vooruit schuif, dan gaat hij door het oogje heen. Maar niet dus, hij gaat er bovenlangs. De volgende lastigheid is dat het rechterinstrument naar links gaat, moet ik met de hendel naar rechts gaan. Dan heb je bovendien nog eens een keertje, als je een instrument heel ver naar binnen steekt, dan hou je een heel klein hefboompje buiten over. En dan kun je je voorstellen dat een hele kleine beweging van de hendel een enorme zwiep aan de binnenkant maakt. Nou, dat moet je dan ook weer op verdacht zijn. Nou, tel uit, dat is dus echt de moeilijkheid aan kijkbuischirurgie. En dat kun je hier trainen op zo'n methode. Dus dat is best leuk. En dat zie je ook, dat vinden assistenten heel leuk om een tijd te doen. Maar op een gegeven moment, dan heb je het wel een beetje gehad eigenlijk. Want omdat het toch, ja, al met al toch een redelijk saaie oefening eigenlijk is. Dus toen dacht ik van, ja, we moeten eigenlijk een spel gaan maken. En zo is het allemaal begonnen. En toen dacht ik van, ja, als je dus je kijkbuisinstrumentarium gaat gebruiken om het spel in beweging te krijgen, moet je dus die bewegingen van die instrumenten over gaan brengen naar een spelwereld. Ik ben niet een echte hardcore gamer eigenlijk, nee. Maar ik zag wel wat de kracht van de gamer was. Dus al die assistenten die ik dus zielsgraag achter mijn simulatoren zag zitten, die waren daar niet. Maar je zag ze wel allemaal Angry Birds spelen. Dus ik dacht van, ja, kennelijk hebben ze wel iets met Angry Birds wat ze in mijn simulator missen. Dus waarom probeer je nou niet die twee werelden bij elkaar te brengen? En dan heb je een heel krachtig leerinstrument. En toen bedachten we van, ja, dat kan, want die was toen net op de markt. Daar is de Nintendo hartstikke goed in. De Nintendo kan heel goed hele subtiele bewegingen volgen en overbrengen in een spelwereld. De volgende stap is dat we een beetje gingen googlen en gingen zoeken eigenlijk van wie kan nou eigenlijk ontwikkelen voor de Nintendo Wii. En toen kwamen we eigenlijk op Grendel Games terecht, die net gestart waren te werken met de Nintendo Wii. En die hadden dus een licentie. En toen zijn we gaan praten bij Tim Laning en Jan-Jaap Severs om uit te leggen wat we zouden willen. En zij waren eigenlijk van begin af aan daar geweldig enthousiast over. Ja, in de beginfase, met name voor karakters, begin je met een thumbnailfase. Kleine korte schetsjes. En op basis van het silhouet ga je dat dan weer verder uitwerken. Ja, er zijn een heleboel verschillende disciplines binnen game development. Je hebt de game designer, dus feitelijk degene die het spelontwerp maakt en die visie vasthoudt en probeert te verwezenlijken. Daarnaast uiteraard grafici. Je hebt mensen die de eerste conceptuele schetsen maken. Die gaan vervolgens naar een 3D-artiest die daar een 3D-model van maakt. Mensen die de animaties maken. Dat zijn dan de animaties die afgespeeld worden terwijl je het spel speelt. Als je poppetje naar rechts loopt, je duwt je joystick naar rechts, dan loopt het poppetje naar rechts. Die animaties, maar ook complexere animaties, zoals bijvoorbeeld het wisselen van bewegingen. Een poppetje wat naar rechts loopt en vervolgens door zijn knieën moet gaan om te bukken. Wat je niet wil is dat hij in één keer bukt. Je wil daar een soort overgang in hebben. Dus dat soort dingen is dan weer een samenwerking tussen programmeurs en die animatoren. Dat zijn een aantal van de verschillende rollen die we hebben in de game-industrie. We hebben maar 2 uur geslapen vannacht en gaat nu wel goed. Alleen we hebben een kleine tegenslag. Onze programmeur is een beetje ziek geworden. En ja, het gaat op zich lekker. We hebben extra scènes toegevoegd. Het wordt nu bijgevuld met objecten. Het spel gaat ook om, je vindt ook steeds meer spullen over jezelf ook. Dus je komt steeds meer achter wie je bent.
We are ecstatic to have some folks from the University of Groningen and Leeuwarden in the Netherlands, along with Grendel Games, who are jointly developing a game for surgeons. And we're hoping that this is going to be one of the first simultaneous serious and commercial game launches on a major platform. So please join me in welcoming Henk, Tim, and Jetsi. My name is Tim Lanning. I'm here together with my co-founder and co-owner of Grendel Games. We're a serious game company. And we got a phone call from Henk to see if there was a possibility that we could come up with an immersive design for laparoscopic surgery training. Vroeger bij de open operatie wist je precies wat je vingers en wat je handen deden. En nu heb je instrumentenbeet. Waar het bij het spel om gaat is dat je de basistechniek dus leert. Dus al die gekke bewegingen van je instrumenten. En daar heb je geen menselijk lichaam bij nodig om dat uit te testen en om dat aan te leren. Dus dat hebben we juist bewust gedaan bij het spel. Dat we niet in het menselijk lichaam terecht zijn gekomen. Maar hebben we een spelomgeving gekozen. En dat geeft je dus een enorme ontwerpvrijheid, want dan kun je dus een totaal andere wereld maken die veel leuker is dan het menselijk lichaam ooit is. Het menselijk lichaam is wel heel spannend, maar nooit echt leuk. Het grote voordeel is dat ze dan via al deze trainingen van tevoren heel makkelijk, intuïtief, eigenlijk gevoelsmatig met die instrumenten overweg kunnen. Dat als ze deze beweging maken, dan weten ze aan de binnenkant wat daar gebeurt. Terwijl dus een assistent die nu net binnenkomt op een OK, als hij niet getraind zou hebben, ja, dan moet hij iedere keer kijken naar het beeld en zeggen, oh, het instrument doet dat. En dan moet je er weer een beetje bijpassen en aansturen. Terwijl als je goed getraind hebt, dan gaat dat allemaal automatisch en gaat dat gevoelsmatig. Kijk, vroeger kwamen ze er ook wel, maar als je heel eerlijk bent, ze leerden het tijdens het doen van een operatie eigenlijk, dat omgaan met die basistechnieken. En daar vallen geen dooien bij, daar gaan geen dingen echt fout mee, maar het kost tijd en het gaat langzamer eigenlijk. En nu komen ze dus met een hele goede basistechniek, beginnen ze aan de echte operatie, zodat ze in hun geest, in hun gedachten ook veel meer openstaan voor alle andere dingen die ook zo belangrijk zijn van een operatie. En ze hoeven dus niet meer te concentreren op de basisvaardigheden eigenlijk. Dat is de essentie. En dat hebben we dus ook in het spel gebracht. En dat doe je dus in een half duistere omgeving. Zou je kunnen zeggen alsof je in een mijnschacht zit en je bent daar bezig. Een half licht, er kan van alles je bedreigen. 3/4 van de operaties die we doen is niet iets opbouwen, maar is eigenlijk iets afbreken. Je probeert iets af te breken, te verwijderen, zonder dat je andere dingen beschadigt. Dat is eigenlijk de hele essentie van het merendeel van de operaties. En een heel klein stukje pas op het allerlaatste van een operatie ben je dingen aan het herstellen, aan het maken en aan het hechten. Ja, volgens mij is het hier ergens, hier is het gebeurd. Dat gezin is overvallen, is vermoord tijdens de slag om Kimswerd. En we denken ook dat dit het moment is geweest en de plaats waar hij is geknakt en waar hij heeft besloten om die strijd tegen die Saksen op te nemen. Als ze niet konden bewijzen dat ze echte Friezen waren, werden ze zonder pardon in de Zuiderzee gegooid en aan hun lot overgelaten. Het klinkt erg bruut, maar dat is wel hoe het toen ging. En dit is dus ook de plek waar ons verhaal begint over Grutte Pier. Uitgewerkt in een videogame, in een avonturenspel. In de game kruip je ook in de huid van Pier zelf. Dus je bestuurt Pier en je maakt eigenlijk het hele verhaal mee.
En ons doel is dus ook geweest om dat verhaal te vertellen. Om het meer te maken dan alleen maar Boetebree en Green Cheese. En het meer te maken dan alleen maar de man die in 1 klap 5 man onthoofde. Er zit een heel mooi verhaal achter. Het is heel leuk om dat te vertellen. En ja, dat vonden wij eigenlijk de uitdaging. Dat wilden wij doen. Remco de Rooij is eigenaar van Triangle Studios. Ze ontwikkelen benammen games voor de entertainmentsector. Ze betochten ze bijgelijks een game over de legendarische Grutte Pier van Kimswerd, die de Hollanders de provincie uitjagen. Maar ze maken ook games voor opdrachtjouwers uit het boetenloon. In 2008 zijn we eigenlijk begonnen met de vraag van oké, wat voor ambities hebben we? Wat willen we gaan doen met de onderneming? En toen kwam eigenlijk al heel gauw naar voren dat we wel graag internationaal actief zouden willen zijn. Dus destijds was er een collega in de organisatie, Margriet, die ook wel zoiets had van ja, ik ben wel klaar voor een nieuwe uitdaging. Ik wil wel graag wat nieuws doen. En zij is dus ook voor ons naar Amerika gegaan. Zij heeft daar gewoond en gewerkt. En ze heeft daar eigenlijk de studio voor ons opgezet die wij onze Amerikaanse tak noemen. Dus Triangle Studios heeft eigenlijk een tweede kantoor in Dallas, in Texas. Wat wij in Amerika voor willen is contact leggen met wat grotere game studios en daar dan onze talenten aanbieden. En op die manier zien of we kunnen samenwerken, zien of wij iets kunnen bieden. Wij zijn specialisten in mobile games en in multiplayer games en dat soort dingen. En daar hebben ze toch wel interesse in en dan komen ze toch bij ons terecht. Mensen komen met ons in contact. Die zoeken ons dus op basis van games die wij gemaakt hebben. Een goed voorbeeld daarvan is de game Dancepad. Een game die alleen is uitgekomen voor de iPad. Een muziekgame die helemaal draait om finger breakdancing. Waarbij mensen met hun vingers allerlei danspasjes moeten uitvoeren. Ontzettend leuk product geworden. Echt een aantal miljoen keer gedownload. Niet alleen in Amerika, maar wereldwijd. En met hele mooie dancegroups zijn daar promo-video's van gemaakt. Ja, en dan kun je dus laten zien dat je zelf onderdeel bent van zo'n proces. En dat wij dat gerealiseerd hebben. Ja, daar kun je alleen maar ontzettend trots op zijn. Mensen die vragen waarom zit je niet in Amsterdam of in Utrecht of misschien in een van de andere grote steden in Europa. En ik heb dat zelf niet zo goed begrepen, want wij hebben het altijd zelf heel prettig gevonden om hier in Friesland te zitten. Het aansturen van ons kantoor in Amerika vanuit Leeuwarden. Alles is digitaal, alles gaat via videoconferencing en dus hebben we daar geen enkel probleem mee. Leeuwarden is dichtbij alles. Leeuwarden heeft een groot vliegveld vlakbij, Schiphol. En dat is 1,5 uur rijden. Je bent daarna aan de andere kant van de wereld. En het heeft ons nooit belemmerd. Wat wel zo is, maar dat geldt voor iedereen en overal, is dat je er zelf op uit moet gaan. Wij onderhouden goede contacten met de Randstad. We zijn daar vaak. We hebben daar ook veel klanten zitten. Maar die hebben we ook in Oost-Nederland. En die hebben we ook in Zuid-Nederland. Maar even zo goed hebben we ook klanten in Japan en in Canada zitten. En volgens mij, als je stil blijft zitten en je blijft denken in regionale grenzen, dan is dat een perfecte manier om jezelf in een isolement te plaatsen en ook je omzet te zien kelderen. Op het moment dat je gelooft in je product en in je team en je gaat daarmee de hort op en je gaat praten met andere mensen, en dan zul je merken dat andere mensen, ongeacht cultuur of taal, gelijkgestemd zijn. Dan zul je ook merken dat daarmee je netwerk explosief groeit en je ook meer redenen hebt om in het buitenland te zijn. Game Academy zet heel erg in op serious games, just serious games. Want wij zoeken daar een extra groeimarkt in. De gamesmarkt, de consumentenmarkt, die is echt wel sterk groeiend. Maar wij zien aan cijfers dat ik zeg dat serious games dat is nog meer een booming business is. Maar wat wij nou met name in Friesland, maar ook in het hele noorden toch is, ben je van plan om serious games te posten. En zei ja, en dan kunnen we zien in hoeverre we een gearwerking voor elkaar krijgen, zodat het breed tapas het. Zodat we de kongsten, je vooral in het noorden, groter maatje als in het noorden gebied van Nederland of van de wereld.
Game Academy is een initiatief van de NHL, de Noordelijke Hogeschool Ljouwert, de provincie Friesland en de gemeente Ljouwert. Bedoeld om de kansen van de game-industrie om te zetten in nieuwe Friese werkgelegenheid. Zo kennen studenten en bedrijven de Motion Capture Studio van de Game Academy broeken. Hierin gebruiken om te onderzoeken hoe het kind dat Epke Zonderland beter turnen kan als zijn broer. We hebben een heel soort faciliteiten hier in deze studio. Het belangrijkste is toch de motion capture. Dus wat wij hier kennen is animaties maken die een soort in games gebruikt worden. En dan moet je voorstellen, wij kunnen bewegingen van acteurs vastlezen. En die kunnen we overbrengen op karakters, popkes in games. De eerste voor mij voor jouw reactie is, are you ready? Yes, of course. Give you a minute to change. Vandaag doen we de motion capture opnames en facial capturing opnames van onze actrice, Neeltje. Samen met onze regisseur, Tony. Dat doen we voor een spel waarin we eigenlijk sociale vaardigheden trainen voor managers. Managers trainen traditioneel via rollenspellen met acteurs en actrices. Net zoals Underground is dit spel een serious game waarbij in dit geval educatie voorop staat. Trainen van die vaardigheden. Wat we wel proberen te doen is het zo entertaining mogelijk te maken. Dus we proberen er een spannend verhaal van te maken wat zich dus afspeelt op een ruimtestation. Het bijzondere eraan is dat we dat ook doen met facial capturing. We hebben een camera-set gemaakt voor op het hoofd in samenwerking met de NHL Hogeschool via het lectoraat Serious Games. En daar gaan we vandaag opnames mee doen. En die gezichtsopname, die mimiek, die plakken we dan uiteindelijk terug op een 3D-model. Gedurende het traject zullen we dat nog veel vaker moeten doen met heel veel verschillende acteurs en actrices. Zit ik altijd vooral altijd aan het verhoren. Dus jonge mensen binnen wend om met games om te gaan. En die stekken er een heel soort tijd in. Dus je kan verwachten dat dat helemaal door de hele maatschappij steeds belangrijker wordt. De Game Jam is officieel afgelopen. 28 uur is het gebouwd. Iedereen heeft keihard gewerkt voor zover ik heb gezien. En ik zie hier al aardig wat spellen staan. Ik ben heel erg benieuwd naar het resultaat. En ondertussen gaat de jury bekijken welk spel officieel het tofste spel is van deze Game Jam. Nou, we hebben hem afgemaakt. De game heet Empty Mirror. Door een stemmetje wordt het verhaal verteld en je kan objecten klikken, waardoor je een stem hoort praten. En die leg je uit wat er gaande is. It looks like he was an alcoholic. There's bottles everywhere. En zo kom je achter een bepaald soort karakter. En ontrafel je het verhaal eigenlijk van het spel. Hi, it's George. Leave a message. Dad? Daddy? Is everything okay? Iedereen heeft zijn eigen game naast elkaar gelegd. En nu kunnen mensen spelen en de jury's beoordelen. En we zijn benieuwd wat het wordt. Ja, wat voor mooie middag kun je hebben als je eerst een voetbalwedstrijd hebt. Cambuur Heerenveen, de derby van het jaar, van de eeuw. 13 jaar niet gespeeld en dan win je ook nog met 3-1. Dus ik zei tegen mensen, ik ga naar dit Game Festival. En daar zijn nogal wat hooligans. En ik zei, ja, het is in het Blokhuispoort, in de gevangenis zijn daar dan ook hooligans. Maar ik weet wel dat de meeste spellen, die hebben toch wel te maken met wapens. Met een beetje geweld, met een beetje schieten. Dus wie weet. Maar voor de burgemeester is dit een prettiger manier om jullie agressie kwijt te kunnen dan de hooligans in het stadion. Dus ik eindig graag deze middag hier. Ik zal de spanning niet verder opvoeren. Maar nu kijken, ik weet het ook niet, wat de jury heeft bedacht. Een zeer deskundige jury die op de eerste plaats heeft gezegd ozone.
Helaas niet gewonnen, maar eigenlijk is het ook helemaal niet erg. Wat ik wel gewonnen heb is extra brede netwerk. Want ik heb natuurlijk met mensen gesproken die hetzelfde doen als mij. En ja, dat is toch wel belangrijk, want die helpen je ook wel weer mee groeien. En nou, volgend jaar weer toch maar opnieuw proberen. Een heel erg belangrijk onderdeel van dit project is de bediening. We hebben oorspronkelijk een controller gemaakt, een prototype van wat je nu ziet. Dat was een heel groot apparaat, dat is ongeveer zo groot. Naast dat dat niet gemakkelijk was in het gebruik, draaide die voornamelijk op gyroscopen. Gyroscopen, daarmee kun je door rotaties je positie bepalen. Dat zat er nog wel eens naast, dus dat was niet zo betrouwbaar als we eigenlijk wilden hebben. Uiteindelijk zijn we met deze oplossing gekomen die je hier nu voor je ziet. Het apparaat lijkt veel op de tools van chirurgen. We hebben er heel lang over gedaan om tot een goed ontwerp te komen. Het was nog een hele klus om een spel te ontwikkelen wat werkt met de bediening van laparoscopie. Dus daar hebben we een heel concept omheen moeten bedenken wat eigenlijk ervoor zorgt dat de beweging die je wilt trainen als chirurg, waar de chirurg vloeiend in zou moeten worden, ook een leuke beweging zal worden. Iets wat leuk was om te herhalen. En door die herhaling, door die repetitie, word je uiteindelijk goed in die vaardigheden. Zonder dat je het zelf doorhebt, want je speelt een leuk spel. Het eerste moment dat ik zeker wist dat ik heel graag spelletjes wilde bouwen was op de middelbare school. En ik ging niet veel naar school, maar spendeerde meerdere deel van mijn tijd in een speelhal. Daar mocht je eigenlijk alleen naar binnen wanneer je 18 jaar of ouder was. En wat we deden was snel een gulden in een apparaat werpen, zodat je kon spelen. En dan gooiden ze er niet uit. En uiteindelijk werden we op die manier verschrikkelijk goed in Tetris. Maar wat we vooral deden, ik en een vriend van me, was kijken welke spelletjes mensen speelden en waarom. Welke spelletjes bleven ze spelen? Welke dingen kon je isoleren, zeg maar, die zoiets succesvol maakten? En vervolgens ben ik een lange tijd in mijn puberteit op zoek gegaan naar een manier om dat te verwezenlijken. En daar dan uiteindelijk je brood mee te gaan verdienen. Bij de 6e editie van de Dutch Game Awards. En de winnaar is... Underground Grendel Games. We zijn er ontzettend blij mee. We hebben daar 5 jaar lang als beesten aan gewerkt. Het was een ontzettend moeilijke opdracht, een ontzettend leuke opdracht. Dus, het is bijzonder geweest. Heel mooi. Ja. En wat vindt u er nou van om zo tussen zo'n publiek te staan ineens? Ja, ik wil je weer verrassen. Een beetje een andere wereld, zoals je ziet. Ik ben iets anders gekleed. Maar dat is een van de leukste dingen die ik gevonden heb. Dat hoeveel we ook verschillen, hoeveel we eigenlijk met elkaar overeenkomen. Dat vond ik een van de leukste ervaringen van de afgelopen 5 jaar. Het teamwork van samenwerken.